Zaterdag 27 juni ga ik starten met mijn maandelijkse ademcirkel. En wat is het nou precies? Een ademcirkel of ademwerk? Het is nog allemaal een beetje onbekend en vaag en nieuw voor mensen, merk ik. Dus ik zal het kort proberen uit te leggen. We gaan in een kleine groep van 6 tot 8 personen gaan we tegelijk ademen in een bepaald ritme. In dat ritme ga ik aangeven, begeleiden met mijn stem, maar ook met hele mooie muziek en instrumenten. En tijdens die ademcirkel kun je ervaren dat je hoofd of je denken, dat gaat even uitstaan, dat gaat pauzeren. En dat geeft je de kans om echt volledig in je lichaam te zakken. Dat voelt vaak als thuiskomen voor mensen. Het is een gevoel van diepe rust, diepe ontspanning. En het is eigenlijk ook een gevoel dat we niet echt meer kennen tegenwoordig. Omdat we eigenlijk heel vaak aanstaan, constant doorgaan. Niet heel graag pauzeren. Wil je dat eens een keer ervaren? Of ben je benieuwd überhaupt wat ademwerk is en wat het voor jou mogelijk kan betekenen? Dan hoor ik het graag. Stuur me een DM of een appje en dan kan je jouw plekje reserveren.